Volgens mij moet je onwijs blij zijn dat je leeft op dit ogenblik. Ja, dat wordt mijn nieuwe single. De titel is Ik ben blij dat ik leef en dat ben ik ook. Die single komt uit eind februari. En ik ben druk bezig met een nieuw album. En dat komt uit eind maart. Daarnaast ga ik ook een concert doen van de zomer. Onder het motto Feest in de tuin van René. Er komt een hele grote megatent te staan. Waar ongeveer 6000 mensen in kunnen. En dan ga ik een weekend vol gas er tegenaan. Dus maar ja, als je er meer over wilt weten kun je het allemaal zien op mijn website. www.reneschuurmans.com. Wacht even, als we dat dan over je website hebben. Je bent ook erg actief met nieuwsbrieven, hè? Ja, daar zijn we heel actief mee. Daar zijn we eigenlijk de mensen een klein beetje mensen stalken. Nee. Nee, de mensen die het leuk vinden, die kunnen van mij een nieuwsbrief ontvangen. Ik ga toch wel in dezelfde trend verder. Ik ga wel een klein beetje muzikaal, een klein beetje in de breedte. Want CNR die wou toch een klein beetje breder. Dus niet alleen feestmuziek, maar toch ook wel andere soorten muziek. En dat is me volgens mij keigoed gelukt. En vooral bijvoorbeeld met de single Ik ben blij dat ik leef. Dat is toch weer een klein beetje in de breedte. Maar toch, de feestgehalte blijft er toch wel in zitten. Er is zoveel variëteit in die Nederlandstalige muziek. Van Marco Borsato, Frans Bauer, noem maar op. Het is zo divers en de mensen vinden het allemaal zo fantastisch. Ik vind dat het eigenlijk het Nederlandstalige lied tot nu toe nog steeds een ondergeschoven kindje is. Het publiek wil het heel erg graag. Dus ik vind het helemaal fantastisch dat jullie dat gaan doen. Daar heeft elk Nederlandstalige artiest heeft er last van. Als je nou bijvoorbeeld in Duitsland komt, dan worden de mensen die in hun eigen taal zingen de hemel ingeprezen. In Nederland is dat nog steeds eigenlijk niet zo. Maar ik ben ervan overtuigd dat er een verandering gaat komen.